Goedemorgen, goedemiddag, goedenacht. Sonny Paris en Mario Pinas op locatie. Waar gaan we het vandaag over hebben? Wij gaan het vandaag hebben over de diaspora, onze jongeren, het groene goud en de ontwikkelingen in de landbouwsector voor Surinamers, waar dan ook ter wereld, die terug willen komen naar Suriname. Blijf kijken, je krijgt zo meteen van de heer Overman een hele mooie aanbieding. Something you can't refuse. Volg me. Coconut time. Ik heb hier twee mensen bij me, twee kinderen van Suriname, een koning en een koningin, nat zijn. Met een visie, met een doel en hele innovatieve ideeën. En daar gaan we nu naar luisteren. Zoals altijd bij de dames, ik ben beleefd. Mevrouw Jennifer Banket. Klopt. Jennifer Banket, hoe gaat het met u? Goed, en met u? Prima, prima, prima. En ik groet ook meneer Overman. Waar gaan we het over hebben? Over de jeugd van Suriname. Yes, ja. En om over te stappen van het klagen naar daden. Exact. En kunt u mij vertellen, wat is uw houding over, wat is uw analyse van de huidige situatie met de jeugd? Wat kunnen we eraan doen? Wat kunnen zij doen? Wat de jeugd tegenwoordig kan doen, veel lezen. Ja. En door lezen verrijk je kennis. Mm-hmm. Door veel te lezen, weet je meer, veel meer over wat er in en rondom Suriname gebeurt. De jeugd moet dus veel lezen, ja. Dus kennis opdoen, maar u bent zelf al een jonge volwassene, laten we voorzichtig zijn. Laten we voorzichtig zijn, met dames weet je het nooit. Moeder van vijf. Ik ben moeder. U bent moeder. Ja, moeder okay, van vijf. Wat valt u op in de beleving naar uw kinderen toe op dit moment? Wat de school betreft, nu op dit ogenblik. Zoals u weet is er al bijna straks over enkele maanden, een jaar geen school. En we kunnen daar niets aan doen vanwege COVID-gevallen. De situatie betreffende werk in het land. Nou, ik heb twee oudste dochters. De ene Joël, de andere straks afgestudeerd en om aan een job te komen is heel moeilijk. Dus ze zijn nog jong? Ze zijn nog jong. Ze zijn ene is 26, moeder van een kind, een dochter van 5 en die andere is 21. Mm, okay. Maar vroeger, heel vroeger, was het ook anders. Mm. Op mijn 18e jaar kon je al werk vinden en kon je al plaats maken om te beginnen aan de dienstjaren. Ja. Om te werken naar je pensioen toe. Okay. Nu kan het niet. Het is helemaal harder geworden. Is harder geworden en als je geen mensen kent, dan neemt zijn visus, kom je niet aan bod. Ja. Je kan nog zoveel gestudeerd hebben, je kan nog zoveel studie doen. Mm-hmm. En dan toch nog komen ze niet aan bod. Dat werkt heel demotiverend. Klopt. Naar de jongeren toe. Mm-hmm. En soms moeten jongeren kiezen voor bijvoorbeeld een supermarktbaan, toch? Mm. Of ergens interieurverzorgster zijn. Ja. En om aan hun geld te komen. Dus in principe zegt u van, kijk, de kinderen, dus je leert wel op school, maar na het afronden van de studie is er weinig aansluiting, materieel, om hun kennis die ze hebben opgedaan om te delen met anderen en toe te passen in de samenleving. En dan heb ik mijn vraag aan u. Heeft u wel gedacht aan het buitenland? Nee. Nee, niet aan het buitenland? Nee. Nee? Nee. Oké, okay, want kijk, als het hier niet gaat, dan zou je toch je vleugels moeten uitslaan. Klopt, maar ik denk ook dat het buitenland ook iets zwaarder is als ook te zijn in Suriname.
Ik weet bijvoorbeeld dat in het Caribisch gebied zijn er tal van vacatures. Ja, klopt. Maar dan moet je nog geluk hebben dat je echt aan bod komt, bijvoorbeeld voor de vacatures waarvoor u gesolliciteerd heeft. Ja. Want u snapt ook mensenhandel, mensensmokkel en u plaatst een advertentie in de krant. Ik solliciteer daarop. Mm. En wat blijkt op den duur? Zijn tjoetja. Snap je? Dus dat heeft eigenlijk gemaakt dat ik nooit echt die stap heb genomen naar het buitenland toe en gewoon hier gebleven ben. Meneer Overmaat. Ja. Nou, ik heb ervaren dat de Sarnamman, en dan wil ik het specifiek hebben over de donkere Sarnamman, de Blakaman. Ja. Waarom specifiek over de donkere Blakaman? Wat de Blakaman het meeste achtergestelde groep is in Suriname. Ja. Okay. Mm-hmm. En ze nemen geen initiatieven. Kijk, de Blakaman heeft veel grond. Ze benutten het niet. Ze benutten het niet. In mijn familie is het toevallig een beetje anders. Mm. Mijn broers, mijn neven, die mannen zijn opgegroeid in de landbouw en die mannen zijn nog steeds in de landbouw. Okay. Die mannen hebben alles. Ja. Die mannen hebben hun huis, die mannen hebben hun auto's. Mm. Gewoon de landbouw en veel te daarmee maken ze. Dus? En dat is boedelgrond, maar ja. De mannen liefde zijn. Ja. Omdat zij vanuit gaat aan grond deel gebruiken aan grond. Precies. Maar die andere blagamans, bijvoorbeeld van Para, die mannen zeggen ja naar boedel. En het niet goed dat, want dat is moeilijk. Wat ik voorstel aan die Sarnamman, vooral die mensen, die blagamans gemeenschap, laat die mannen gewoon beginnen met ontwikkeling, met planten. Ja. En als we in groepen gaan bezig zijn, dan kunnen we elkaar altijd helpen met ontbossen, dus met de poklijn, goeddozen, met graafwerk, met tractoren, grondomspitten. Okay. Dat is gewoon een kwestie van, we moeten beginnen. Wacht even. Ik me begrijp en boon, dus u zegt nu voor op het digitale beeldmateriaal, dus dat gaat niet weg, dat als er iemand bijvoorbeeld op Para of een jongere zwarte persoon, ik heb een moeite met zwarte personen, ik heb er een beetje moeite mee, maar ik ga toch in mee, een jongere die toegang heeft tot een stuk grond, begin eraan. If je stoot, if je materieel van nodig, kan je ze ondersteunen of begeleiden? Ja, dat is er. Die mogelijkheden zijn er. Oké, wat zijn de voorwaarden? Ik ben bijvoorbeeld neem bijvoorbeeld die neven van mijn komen. Ja. Die mannen zijn met hun tiener daar. Tien. En die man, een broer van die mannen, werkt bij staatsolie. Die mannen zeggen, ik heb een beetje geld, dus ik help jullie. Maar begin met bos, die dan maar. Oké. En die mannen planten, dus zo kan je beginnen ook. Ja. Ik heb een beetje geld met bijvoorbeeld met plantjes, zaden. We hebben netwerken met mensen in het binnenland die bijvoorbeeld aan reiszaad kunnen komen bij Karin Creole Alisi. Die mensen in Para. Mm-hmm. Ik zit ook in een stuk op Para. Yeah. En wat bleek? De buurman van mij veel geld. Mm-hmm. En buurman dat overal lukt, een grofje biggie, je wou doen aan niet. Met die kringie. En die man heeft voor mij 5 hectare schoongemaakt dan. Dus ik word jaloers. Dus al met al komt het Ubuntu effect die komt toch naar boven. Dus. Ja. Dus we zitten in we de stijgende lijn. Samen bundelen. Het maakt nou niet uit als je zwart bent of geel of rood of hoe net. Maar wij gaan ervan uit. Unengrisma. Zij de Unengrisma moest goodbye groente bijvoorbeeld naar Atrawa. Terwijl Oesrif man prani. Ja. Want in een groep op een biggie groen. Als je op chins of je bakassé, je biggie zoet een pepere, een tomati, een boulanché. Bakadrimonje yang. Michina para. Dus de man groen biggie. Als je een groen zet, maar abi. Dan een man, ik moet een wagi voor zijn groen te geven. Ja. Is toch een zin? Ik groei in landbouw toevallig. Ja. Mijn ma praat grond tel ik aan dit. Ja. Mijn oma praat grond tel ik oma kiesi.
in het bron, op zijn 79ste, om makkies beroute te pakken. Na, in het beroute toestand ook voor oma van grond. Maar dat aan ook gomorrow, want als aan. Op de 79ste jaar, wat een krachtmens. Niemand, boy! Niemand 72 jaar, niemand astma, dus op een keer met niemand op een mamoro. Alibasani. Maar de baraf met de kengo door de sambe kan aan mijn man. Die man, die man, die man, die man, die ek mi tap mi jari be met tazere bi yon ak me karu ma pepere ma sopropo ma okoro bita wiri de san makala de san gro ko won tra plus sale go yashi la rum go guma wiri san ko mo ta e fi li ba san bus bus ya pe next ya pe next ya ya wat wo mo ta dun ni en Suriname foral de blaga mek exact special di blaga man on ba di blaga man. Begin iets met jezelf. Begin iets voor jezelf. Ga ervoor. Ja. Toch? En zeg tegen jezelf: ik kan het niet, man. Ik vertrouw aan mijn